Seth Plum, nieuwe trainer van DVO in Overhoven Sittard. Wat zijn de verwachtingen? Nieuwe seizoen 2024-2025. Nou, de verwachtingen. Vorig jaar hebben ze volgens mij een prima seizoen gedraaid. Ze zijn een derde plek geëindigd. Helaas geen na-competitie. Ja, we hebben eigenlijk met de groep samengesproken en ja, we willen dat zeker herhalen. Alleen dan wel nog met minimale na-competitie. Toen je na afgelopen seizoen erover bent gaan nadenken om bij DVO te tekenen, wat was je gedachtegang? Mijn gedachtegang? Ja, om naar DVO te gaan. Nou, de club was wel al bekend door een collega, Michel Broeders, collega op het werk. Arco Klerk, collega op het werk, hier trainer geweest. Dus ik was wel al vrij goed geïnformeerd over de club. Heel even terug in de geschiedenis. Seth Plum, wat heb je allemaal gedaan voordat je hier bij DVO terecht kwam? Ik ben vroeger begonnen bij de Laura in Eigelshoven. Daar heb ik gespeeld tot en met de C'tjes. Daarna ben ik naar SVN gegaan. Daar heb ik gespeeld totdat ik senior werd. Toen ben ik teruggegaan naar Laura Open combinatie inmiddels. Daar heb ik 11 jaar op het eerste elftal gespeeld. 1 jaar Chevrolemont gestopt. Toen ben ik trainer geworden van het tweede bij Laura Open. Vervolgens assistent, trainer van het eerste. 4 seizoenen, 5 seizoenen Weltania. En dan nu het eerste seizoen DVO. Vanmiddag de eerste wedstrijd van het nieuwe seizoen tegen Baarlo. Ja. Wat verwacht je? Nou, we hebben een redelijke voorbereiding gedraaid. Hele goede oefenwedstrijden tegen prima tegenstanders. De beker was wat minder overtuigend. Dus ik ben wel benieuwd hoe we het vandaag in de competitie gaan doen. Dat is natuurlijk wel wat anders dan alle oefenwedstrijden en bekerwedstrijden. De indeling in de derde klasse. Nog wat wedstrijden richting Venlo. 100 kilometer vice versa. Hoe sta je daarin? Ja, dat maakt mij persoonlijk niet zo heel veel uit. Het is natuurlijk altijd leuker als je tegen tegenstanders speelt uit de regio. Ja, dit is wat verder weg. Ja, interessant maakt het. Oké, ik wens je een heel fijn seizoen. Dankjewel. Cliff Raafs, voorzitter van de voetbalvereniging DVO in Overhoven in Sittard. Nu het seizoen 2024-2025. Wie gaat het met DVO? Ja, wie gaat het met DVO? Het gaat eigenlijk heel goed. We blijven heel erg in trek. Lokaal, maar ook van boete af. Veel nieuwe leden, met name ook in de jeugd. Ze hebben toch echt dat er heel veel aanloop is. Dus ja, wat dat betreft, als bestuurszijnde, ja, kan we er alleen maar heel erg blij met zijn dat we zo in trek zijn. Wie gaat het met de jeugdafdeling? Ja, hartstikke goed. Eigenlijk moet ik zeggen dat er bepaalde teams zijn, ja, waar zoveel trek eigenlijk in is, dat we overwegen om daar misschien zelfs een stop in te gaan creëren. Omdat het, ja, bepaalde lichtingen gewoon zo populair zijn. Genoeg vrijwilligers? Ik ken er maar meer. Dat is niet alleen iets bij DVO. Je merkt dat bij andere voetbalverenigingen, maar ook andere sportverenigingen. Vrijwilligers blijven toch altijd nodig. En we doen daardoor ook vaak nu een appel op ouders om hand- en spandiensten te verrichten. En gelukkig, op de meeste gebieden gaat dat goed. Maar ja, meer is altijd wenselijk. Wie sticht er tegenaan vanmiddag? De eerste wedstrijd van de nieuwe competitie tegen Baarlo. Ja, goed, vorig seizoen hebben we ook 2 keer in de competitie tegen Baarlo moeten spelen. We hebben 2 keer de wedstrijd gewonnen. Laten we hopen dat we dat dit seizoen ook doen. Ik heb al aan de trainer gevraagd, wat vind je van de indeling van de derde klasse? De piramide van de KNVB en er wordt gezegd van, er zijn meer derbies, maar je gaat heel vaak richting Venlo. Ja, we zitten inderdaad in een indeling waar we toch meer naar het noorden moeten rijden. Ja goed, het gaat langer in de auto zitten, maar uiteindelijk gaat het erom wat tijdens de wedstrijd gebeurt. En of dat nu in Noord-Limburg of in Zuid-Limburg gespeeld wordt, ik denk niet dat dat heel veel verschil maakt. Ja, maar aan de andere kant, het zijn natuurlijk wel reiskosten. Ja, ik denk dat dat nog wel metvalt eigenlijk voor DVO.
Dus dat kent je wel oplossen. Ik denk het wel. Wat waren de verwachtingen wie je deze trainer hebt aangesteld naar het komend seizoen toe? Iedere nieuwe trainer is een nieuw avontuur, maar wat zijn de verwachtingen in zijn totaliteit van bestuur van DVO voor deze competitie? Nou, wat zit eigenlijk ook net al gezegd heeft. We hebben op zich een groot seizoen gedraaid vorig jaar. Ik denk als we dat dit jaar ook gewoon op die manier kunnen draaien, zou dat heel fijn zijn. En inderdaad, een na-competitie zou helemaal super zijn. Dus ja, dat zou eigenlijk wel een prachtig resultaat zijn voor of voor dit seizoen, sorry. Ik wens je heel veel succes in het nieuwe seizoen en vanmiddag een hele fijne wedstrijd. Kunt helemaal goed, dankjewel. Absoluut. Wim Hakke, wie lang kunstig al bij DVO? Ja, in de 70 jaar. Dus, Dat is toch al menige generatie voorbij zien komen. ja, wel zijn komen en wel zijn gewonnen, ja. En nog immer supporter. Nog altijd supporter, ja. En Wim, net de 1-0 gevallen. Moet ik deugd doen, hè? Ja, geweldig. Ja. Wim, er zijn al veel voorgangers die ver hebben gekend, niet meer Ongeros. Maar de wil zit nog helemaal vol hier. Die is nog helemaal voor plezier in naar DVO en Overhaven. Altijd. Dat blijft ook zo. Ja.